Ja, dat doe ik. Goedemiddag meneer, mag ik u eens wat vragen? Vragen? Als het maar geen geld kost, hè? Nee, het kost u geen geld, maar ik wou u gewoon wat vragen. Ja, maar moet je het nou gaan vragen, wou ik toch eerst wel eens weten wat je gaat vragen, hè? Ik wilde u alleen maar vragen, vindt u de metro nu een wezenlijke verbetering voor Rome? De metro, meneer, praat me er niet van. Dat is allemaal niks. Ga mij trouwens stondremmen, maar. Want als dat dan aankwam, dan stapte de conducteur uit en liep hij zo langs de trein heen en weer. En dan riep hij, zijn er hier nog bij die moeten zeiken of schuiken onder aan de dijk? Dan moeten ze voortmaken, want de trein vertrekt bij vijven. Maar die metro, meneer, dat is allemaal zo vlug en zo gauw, verrot als het niet waar is. Die deuren, bam, dicht. Nou, je moet uitkijken, anders zit je daar met je kloten tussen. Maar, het is krekkinder, dat is met het kasteel. Daar, dat was vroeger alleen voor de hoge heren. Maar tegenwoordig komt iedereen daar zomaar. Vanavond komen er ook weer een zooi van die Rotterdamse stoepen schuiters. Oh. En nu komen ze te mij dadelijk met de portretteermachines en de toverlantaarns. En wat er uit de bus komt, meneer? Volgens mij allemaal nooit niks. Verrot als het niet waar is, hoor. Als wij vroeger op den kiek moesten, dan gingen we naar de fotograaf om ons schoon te laten aftrekken. Ja, en volgens mij zal het dan straks op het kasteel al wel weer uitdraaien op vreten en zuipen allemaal, meneer, want iets anders, daar kennen ze niet. En dan gaat er telkens het licht uit. Nou, en wat er dan gebeurt in het donker, nou meneer, daar kun je wel raaien, hè. Volgens mij gaan er wel meer dingen uit dan alleen maar het licht. Verrot als het niet waar is. Want dat weet ik van Janus van de Molenaar. Die is laatst ook naar een filmclub geweest, daar in de stad in Rotterdam. Het allemaal naakte wijven. Verrot als het niet waar is, meneer. Allemaal naakte wijven. En een hoop geld kwijt. De rits kapot. En ik was nog hartstikke laat thuis ook. Meneer, wie veel zegt, moet veel verantwoorden. Ik moet weer aan mijn werk. Jullie moeten niet zoveel vragen.